een balletje. Doe even zo. Doe even zo. Knippen. Hij leeft. Ah, arme accu. Let's go. Wat hij op en neer gaat, gaan we heel op en neer. We gaan ook in synchroon, hè? Ja. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can no more. Ja, drive a boat, ja. Muziek.
Ja, voor mij dan. Ja. Zo. No.